Welkom bij dit filmpje over een tekstje uit SPQR Bovenbouw hoofdstuk 2. Dit is een legende uit de middeleeuwen over de heilige Franciscus, een heilige uit Assisi, die opvallend veel respect had voor dieren. En zij voor hem. Het gaat dus over Franciscus, hij is hier ook het onderwerp en hij wordt Beatus genoemd, dat is heilig. En over hem staat dat hij Columbina Simplicitate, dat allebei een ablativus en dat komt door plenus. Het woordje plenus gaat namelijk met een ablativus, betekent vol met. Plenus zelf is een nominativus, hoort bij Franciscus. Dus dan heb je de heilige Franciscus vol met simplicitate, met eenvoud. En Columbina is bijvoeglijk naamwoord, dat hoort bij duif, dus van een duif. Dus vol met de eenvoud van een duif. Ik weet niet precies wat daarmee bedoeld wordt. Omnes creaturas, die twee woorden horen bij elkaar, dus dat moet wel accusatief meervoud zijn. Ad gaat met een accusativus en die staat een eindje verderop, namelijk amorem, tot de liefde. En de liefde voor wat, dat staat hier in de genitivus, creatoris. Dit is dus niet een genitivus die een bezit aangeeft, maar een genitivus die aangeeft waarop iets gericht is. Dat heet een genitivus objectivus. En een creator is de schepper. En hiermee wordt de christelijke God bedoeld, de schepper van hemel en aarde. Dus tot liefde voor de schepper. En dan missen we nog hortatur, dat is de persoonsvorm. Komt van het deponens hortari en dat betekent aansporen. Dit ziet er dus passief uit, mag je actief vertalen. Het is ook gewoon presens, hij spoort aan. Dus dan krijg je de heilige Franciscus vol met de eenvoud van een duif, spoort alle schepsels, omnes creaturas, aan tot liefde voor de schepper, of voor hun schepper, kan je ook zeggen. Praedicat, hij preekt. Avibus, van het woordje avis, betekent vogel, tegen vogels. Auditur, een passief vormpje van een gewoon actief werkwoord, dus hier moet je het wel passief vertalen. Hij wordt gehoord. Ab iis, door hen, dat verwijst terug naar die avibus. Tanguntur, van tango aanraken. Zij, het is derde meervoud, zij worden aangeraakt. Ab ipso, door hem, zelf. En dat zij worden aangeraakt, dat kan letterlijk zijn. Maar ook figuurlijk. Dus dat hij ze met zijn hand bijvoorbeeld aanraakt. Of dat zij ontroerd worden door wat hij allemaal predikt. Nek. Dat betekent en niet. Nisi. Behalve licentiate. Met toestemming. Recedunt. Zij gaan weg. En zij gaan niet weg behalve met toestemming. Nou, vogels, het zijn niet voor niets vrije vogels, die hebben normaal de neiging om te vliegen als ze daar zin in hebben. Maar dat deden ze bij hem dus niet. En dan wordt er een speciaal type vogels genoemd, hirundines. Dat zijn zwaluwen. Doem, dan begint er een bijzin en daar hoort de persoonsvorm garierend bij. Dat is een conjectief, dus dat komt door doem.
betekent kwetteren. Dus zwaluwen, comma, terwijl ze kwetteren. En dan hebben we eo praedicante over. Dat zijn twee woorden in de ablativus, waarvan er één een participium is, een PPA, praedicante. En dat is, voor geen enkele andere reden staat het in de ablativus. Dus dit is ablativus absolutus. Praedicare betekent de prediken. En eo is hij, verwijst terug naar Franciscus. En een ablativus absolutus vertaal je als bijzin. Het is PPA, dus dan pak je terwijl als voegwoord. En het naamwoord in de ablativus wordt dan het onderwerp, hij, terwijl hij. En praedicante, PPA, past zich aan tijd van de zin waar het in staat. Garierend is imperfectum, dus dit mag je ook zo vertalen, terwijl hij preekte. Dus, dan heb je de zwaluwen, terwijl zij kwetteren, terwijl hij preekte. Ipso imperante. En ook hier heb je weer ipso in de ablativus en imperante PPA in de ablativus. Dus hier mag je dezelfde dingen gaan doen. PPA dus terwijl. Ipse is het naamwoord, hij zelf. En imperare betekent bevelen, terwijl hij het zelf beveelt. Protinus als bijwoordje hier, meteen, onmiddellijk. En conticescunt is de persoonsvorm, zij worden stil. Dus zwaluwen worden, terwijl hij het zelf beveelt, meteen stil. Oké, dus we hebben nu vogels gehad. Nu komt er een ander beest dat genoemd gaat worden. Aput portiunculam. Dat is de plek waar hij een kapelletje had. Bij portiuncula. Juxta, vlakbij calam. De kapel. Eus, van hem. Kikada. Een krekel. In ficu. In een vijgenboom. Residens, zittend. PPA. Frequenter betekent vaak. Kanebat, zong. Dus die krekel in de vijgenboom zong vaak. Kwam, relatieve aansluiting, slaat terug op die kikada. En haar, het is een accusativus. Vir Dei, de man van God. Dat is een andere benaming voor Beatus Francis. Kiskus. Manum, zijn hand. Extendens, uitstrekkend, ook weer een PPA. Vocavit, perfectum, riep. En daar hoort dus kwam als leidend voorwerp bij. Dikens, zeggend, ook weer PPA. Dus dan heb je haar riep de man van God, terwijl hij zijn hand uitstrekte, terwijl hij zei. Soror mea kikada. Dat zegt hij allemaal in de vocativus, want dit is hoe hij haar noemt. Mijn zuster krekel. Veni, kom, imperativus. Ad me, naar mij. Dus dat is wat hij tegen haar zegt. Kom naar mij. Quai en zij. Weer een relatieve aansluiting. Ook over die kikada nog steeds. Staat hij meteen op oidiens PPA gehoorzamend. Super gaat met een accusativus. Is manum op zijn hand. Zun is eus. Adscendit.
En zij klom meteen, terwijl ze gehoorzaamde of gehoorzaam, op zijn hand. Kui ile. Nou, dat is een gek zinnetje. Kui is een dativus van quis. En ile nominativus. En dat is alles wat hierin staat. En als je dit zou vertalen, krijg je aan haar, dat wijst weer terug naar die krekel, ile, hij. En dat is dan blijkbaar Franciscus. Nou, wat je hier mist is een werkwoord. Dat kan je relatief makkelijk aanvullen door bijvoorbeeld iets met een werkwoord zeggen te doen. Iets wat weggevallen is, wat je relatief makkelijk kan aanvullen, heet een ellips. Dus dan kan je hier bijvoorbeeld zeggen, hij zei tegen haar, of en hij zei tegen haar, canta. En dat is dan weer een imperativus, zing. Mea soror kikara, dat zegt hij weer in de vocativus, mijn zuster krekel. Et en dominum tuum, jouw heer, zo werd, dit is ook de benaming in het Latijn voor de God van de Bijbel, lauda, prijs, en prijs jouw heer. Dus hij predikt tegen vogels en hij roept ze ook op om mee te doen in de eredienst voor God. Quae, weer relatieve aansluiting, en zij, protinus, meteen, is weer zo'n bijwoord, canens, canere, zingen. En zij, terwijl ze meteen zong, non nisi, dat betekent alleen maar, licentiata is een PPA, een PPP van licentiare. Dat betekent toestemming geven. Nadat haar toestemming was gegeven, recessit, zij ging weg. Dus en zij ging alleen maar weg nadat haar toestemming was gegeven, terwijl ze meteen zong. Dus ook deze krekel is gevoelig voor zijn bijzondere relatie met dieren. Tot zover dit filmpje.